Jenke Couperus maakt het er geen geheim van dat ze mal is met vogels. Ik wat apart. Ze komt uit Frankrijk. In 1981 vonden ze het eerste liepaai van Friesland. De natuur houdt zich dit hier alle dagen scherp in de gaten. De eind binnen krekt uiteindelijk met het lezen van haaien. De liep is in de regel 1 en 2 weken later. Maar Joert is het Safir nog net. Ik denk dat het nog wel een paar dagen wordt. En hoe verwacht je net dat het eerste aai dit weekend al voert? Nee. Ja, iedereen heeft wel vrij vanzelf het weekend. Maar laat u nou nog maar even rijden. En laat u dan na een week maar even zien. Ik denk het laatst van de weken begin maart. Echt huisziek mij ik nog net, want wettelijk begint het seizoen pas op 1 maart. En Couperus gaat rekken met een betierd eerste liepaai, maar februaris vindt ze wel heel betierd. Er moet echt een zacht randje komen en dan met de dagen een beetje langer wezen. Het moet wat langer. Het is te gauw tjuster, jongens. He? En maar zeggen, jaren na ik nog niks. Enkel is dat er zo'n bonte piet overheen is, een straal heb. Kibiel. Maar nee, de lippen jerk net. En vrouw Couperus, mij de 64 dan voorbij wezen, als het 1 keer Safir is, dit ze wist het lang niet. Nou jongen, doe je best.